Goeiedag, ik sta hier bij een witte meidoorn en dat is een hele veelzijdige struik. En in deze video ga ik samen met mijn collega Marie Voelkel daar iets over vertellen. Er zijn ook andere kleuren meidoorn, maar die hebben niet de eigenschappen die we gaan benoemen. Dus als we het in deze video hebben over meidoorn, dan bedoelen we alleen de witte. In Nederland groeien een paar verschillende soorten witte meidoorn en ze hebben allemaal dezelfde eigenschappen. Ze kunnen ongeveer 500 jaar oud worden en afhankelijk van de soort kunnen ze 10 meter hoog worden. Het enige waar je wel rekening mee moet houden, dat er natuurlijk in het park in het voorjaar meer planten zijn die wit bloeien en daar mag je hem uiteraard niet mee verwarren. We staan hier bij de meidoorn, een kleine gedrongen meidoorn die staat op het grondpatroon van de kruidentuin. En het grondpatroon is het menselijk lichaam en in dit geval staat de meidoorn op het hart met als eigenschappen dat het een hartmedicijn was, zo oud als de wereld is. Op dit moment komen we de meidoorn overal tegen als haag. En die wordt ook wel opnieuw aangeplant hier op de Veluwe. Als je oude stukken Veluwe hebt, zie je heel veel meidoornhagen. En de reden dat die meidoornhaag van oudsher daar gezet werd, is de geweldige bescherming die de plant biedt. Hier zie je zo'n historische meidoornhaag en die is zo effectief dat je inderdaad ongedierte, wolven en andere gedierte tegenhoudt. En dat is iets anders. Je ziet de wolven bij hekken van 1,5, 2 meter en ze gaan er nog overheen, zoals op de Hoge Veluwe. En deze oude alternatieven zijn met kop en schouders boven de middelmaat. Een paar weken terug had ik mijn Russisch-Oekraïense vrienden op een cursus. En dan gaat het, hoe heet de meidoorn bij jullie? Oh ja, Bajarnits. Ja, dat betekent adel of bescherming. En dan zie je over heel de wereld heeft die plant dezelfde eigenschappen. In het Chinees was de meidoorn om de verboden stad waar de keizer woonde, zodat alles wat je er niet binnen wilde hebben, buiten zou blijven. Als je hem bekijkt met die ongelooflijk lange en keiharde naalden, want dat hout is zo keihard, dat daar ook acupunctuurnaalden van gemaakt werden. En ongetwijfeld zullen onze voorouders er hele nuttige dingen mee gedaan hebben. En ooit las ik dat het hout zo hard is dat er zelfs hakblokken in Frankrijk van gemaakt werden als je kop eraf moest. In het voorjaar bloeit de meidoorn uitbundig met witte geurende bloesems. In het najaar krijgen ze rode bessen. De botanische naam van de meidoorn is Crategus. En dit is afkomstig van het Griekse woord kratos en dat betekent hard en sterk. En dat verwijst naar het harde hout van deze boom. Of struik is het trouwens, hè? Het is net hoe ze hem snoeien. De naam meidoorn, ja, mei slaat op de maand mei waarop hij gaat bloeien. Maar in het gebied waar ik woon begint hij altijd in april te bloeien. En dan hou ik hem wel altijd in de gaten, want aan het begin van de bloei is de concentratie aan geneeskrachtige stofjes het hoogst. De naam doorn slaat op de dorens die verstopt zijn tussen de bladeren. Dus je moet heel erg uitkijken wanneer je ze gaat plukken, dat je je niet verwondt, want ze zijn behoorlijk scherp. En die dorens zijn de reden dat vee de meidoorn laat staan, omdat ze ze niet kunnen eten. En daarom is het zo'n mooie heg. En tussen die stekelige takken maken de vogeltjes graag hun nestje, omdat ze daar dan veilig zijn. En het jonge blad, voordat de struik bloeit, is eetbaar. Het smaakt heel erg lekker, het is een beetje nootachtig. En je kunt ze bijvoorbeeld rauw in een salade doen. Alle delen van de meidoorn zijn nuttig en bruikbaar. Niet alleen omdat ze aromatisch zijn, maar vooral ook omdat ze helpen ons motortje
in conditie te houden. De Indianen doen precies hetzelfde als wij in Europa. Bij hart- en vaatziekten gebruiken ze ook de meidoorn. De meidoorn heeft een geschiedenis van honderden, maar misschien wel duizenden jaren als hartmedicijn. Het wordt gezien als een heel veilig medicijn en het mag ook langdurig gebruikt worden. Er is heel veel onderzoek naar gedaan en daaruit blijkt dat de meidoorn meer zuurstof en voedingsstoffen naar het hart stuurt en daardoor kan hij beter functioneren. En ook kan de meidoorn ervoor zorgen dat er balans komt. Zo kan hij zowel een bloeddruk verhogen als verlagen. Hij communiceert eigenlijk met het lichaam en ziet wat er nodig is. Maar ook kan de meidoorn het ritme weer in balans brengen. Nou, tegenwoordig schrijven hartspecialisten geen meidoorn meer voor. Maar wanneer je een persoonlijk advies wil, dan schrijven andere artsen het nog wel voor. En dat zijn dan Chinese artsen, natuurartsen, antroposofische artsen en homeopaten. Die werken ook met de meidoorn. Misschien is het je wel eens opgevallen wanneer je emoties hebt dat je lichaam daarop reageert en met name je hart. Als je bijvoorbeeld een naar bericht hoort of je bent heel erg boos of heel erg verdrietig, dan kan je hart daarop reageren door harder te gaan slaan of je kunt een beklemmend gevoel op de borst krijgen. Nou, de meidoorn staat erom bekend dat hij kan helpen om te kalmeren. Om het zenuwstelsel te kalmeren en te ontkrampen. En daarom kun je, vooral als dat gevoel, als dat nog misschien wel dagenlang blijft hangen en je zo'n beklemmend gevoel op de borst hebt, dan kan je een kopje meidoorn thee drinken in de hoop dat het dan minder wordt. En misschien is 1 kopje niet genoeg, dan neem je er nog een paar. En ja, uiteraard als het niet werkt, dan is het wel raadzaam om naar iemand te gaan die jou verder kan helpen. En vanwege die kalmerende werking van de meidoorn wordt het aangeraden bij stress, slapeloosheid, hyperventilatie, duizeligheid, maar ook bij hartkloppingen tijdens de overgang. De meidoorn die dus vooral gebruikt wordt bij hartklachten, maar hartepijn en zielepijn, dat ligt wel heel erg dicht bij elkaar in veel gevallen. Eén grote zee van bloemen. En ik vraag me wel eens af, als je zou kunnen communiceren met planten, en dat kunnen we allemaal, als je een boom of struik ziet, wat één witte wolk van bloesem is, dan moet je toch wel begrijpen dat zo'n boom iets tegen jou zeggen wil. Zelf maak ik heel vaak een groene poeder, waar ik meidoornmeel van maak. Op mijn leeftijd laat het motortje ook wel eens horen dat het hier zit. En dan denk ik, oh ja, dat is waar ook. Daar zit maar 1 belangrijk ding. En dat is het motortje. Opletten en doe wat. Ja, hier zie je de bloesem gedroogd. Dit is echt optimaal. Hier zie je dat de eerste bloemetjes open zijn en de rest zijn knopjes. Daarna kun je het malen met een oude elektrische koffiemolen. En daarna doe je het door de zeef en dat meel, dat poeder, kun je medicijn van maken, capsules, pillen draaien. Voor poffertjes of pannenkoekjes of brood gebruik je maar een bepaald percentage van dat meel. Want het is natuurlijk niet meel wat gaat rijzen en wat kan rijzen. Maar ik kan misschien nog wel 1000 varianten verzinnen op lekkere dingen die je daarvan maken kunt. En per dag zou je dan misschien 3 theelepels, dat is wat op de potjes met pillen staat. 2 keer op een dag 1 tot 2 capsules. En capsules is altijd 1 gram. En 1 gram is een mespuntje. En bij de capsules krijg je vaak nog een heleboel andere narigheid erbij. Alle bomen en struiken, door de sterkte die bomen en struiken in de natuur moeten hebben, die bevatten looizuur. En niet iedere maag kan tegen de dosis looizuur. Dat zegt meer over de maag dan over de bomen natuurlijk. Verder die bloesem,
die hebben een bitter aroma. En in een van mijn heilige boeken las ik dat dat een beetje rook naar rottend vlees. Nou, ik vind dat absoluut niet. Het ruikt bitter aromatisch. Er zijn verschillende manieren waarop je thee van de meidoorn kunt maken. Meestal wordt het gemaakt van de bloesem. En als je die vers hebt, dan kun je zo'n stengeltje met bloemetjes en een paar blaadjes, die kun je plukken. Die doe je in een kopje en dan giet je water overheen wat net van de kook af is. Dan dek je je kopje af en dat laat je 10 minuten staan en daarna kun je het zeven en drinken. Je kunt ook thee maken van gedroogde meidoornbloesem. Dan neem je ongeveer een theelepel op een kopje. In de herfst kun je gebruik maken van de bessen. En dan neem je ongeveer een eetlepel op een liter water. En dat laat je 10 minuten koken. Je kunt ook thee maken van het blad. Alleen heeft het blad nauwelijks of geen medicinale eigenschappen. Van de bessen, daar kun je door ze te roosteren een lookalike koffie van maken. De bessen hebben erg grote pitten, dus het is wel een kunst om die pitten eruit te halen. De bessen van de meidoorn zijn rauw niet zo heel erg lekker. Maar omdat ze zo gezond zijn, gebruikte men het vroeger in wijn. Ze maakten er wijn van, ze maakten er azijn van. Waar ik woon staan niet extreem veel meidoornstruiken. En vogels die zijn gek op de bessen. Dus ik maak dat zelf nooit. Maar als je in een gebied woont waar heel veel meidoornstruiken staan, dan kun je best wel bessen plukken. Want juist die vogels die zijn zo belangrijk voor de verspreiding van de meidoorn. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden om meer over deze struik te weten te komen. Ik laat het hierbij en Maddie gaat deze les afsluiten. Tot de volgende keer. Een van de eigenschappen die de meidoorn heeft, dat is dat hij bij onze voorouders gebruikt werd voor de meikoningin. En de meikoningin was een mooi meisje uit het dorp, wat dan op een wagen rondgereden werd bij de verwachting van het nieuwe leven, het nieuwe seizoen wat in aantocht was. En datzelfde verhaal komen we ook tegen bij de Amerikanen, de Pilgrim Fathers, die met hun schip een ander geloof hadden dan de Engelsen hadden. En daardoor een nieuw leven gingen zoeken in Amerika. En de boot van de Pilgrim Fathers, dat was de Mayflower. En zo staan bloemen symbool voor heel veel dingen in een mensenleven. En belangrijk is om de dingen achter de dingen die zonder woorden gezegd worden of er zijn, om die te vertalen. Al die oude kennis en de verhalen van mijn voorouders en de prachtige dingen die gemaakt werden van de natuur, de kennis is toch wel het hoogste wat je in een mensenleven lang kunt hebben. En zeker om dat te gebruiken voor je gezondheid, daar word je een blij mens van.